De komende dagen gaan we het hebben over smakelijk eten. Het tijd, moeite en aandacht en wat energie besteden aan het zo smakelijk mogelijk maken en voorbereiden en samenstellen van je voeding. Ook wanneer je wil afvallen. De komende dagen gaan wij de voordelen welke hieruit voortkomen gaan we bespreken. Vandaag gaan we de voordelen bespreken met betrekking tot de productie van verzadigingshormonen. De voordelen van smakelijk eten. Morgen gaan we de voordelen bespreken met betrekking tot het energieverbruik in jouw lijf. De voordelen van smakelijk eten. Overmorgen gaan wij de voordelen bespreken met betrekking tot de vetverbranding in je lijf. De voordelen van smakelijk eten. Om jou te motiveren dat wanneer je wil afvallen, toch echt nog wel even wat tijd, moeite, aandacht en energie te steken in het zo smakelijk mogelijk samenstellen van je voeding. Omdat smakelijk eten vele voordelen met zich meebrengt. Heel veel mensen willen afvallen. En wanneer je wil afvallen, ja, dan moet je op rantsoen. Want hetgeen je eerder had, ja, als je dat gewoon doorzet, ja, je bent niet voor niks ben jij aangekomen. Die voeding welke je eerder had, die ligt daar ten grondslag aan. En hoe komt dat? We eten met z'n allen regelmatig genotsvoeding. Wat is genotsvoeding? Voeding welke een ervaring van genot teweeg brengt. Genot wordt veroorzaakt door de productie van bepaalde signaalstoffen, endorfines genaamd. Dit zijn anti-stress signaalstoffen. Dat wil zeggen dat zij geproduceerd worden nadat stress heeft plaatsgevonden. Genotsvoeding is dus voeding welke stress veroorzaakt in je lijf. Endorfines zijn stoffen, signaalstoffen, welke voor een tijdelijke verdoving van pijn kunnen zorgen. En dat is toch echt wel prettig, want pijn is niet prettig. Maar welke ook, helaas ook een tijdelijke, ervaring van genot teweeg kunnen brengen, deze stoffen. Alle voeding welke de productie van deze genotsbelevende stoffen veroorzaakt, kun je dan ook zien als genotsvoeding. Je kunt na de consumptie van deze voeding een genotservaring beleven. Deze genotservaring kun je helaas niet beleven wanneer je wil afvallen en om die reden zo gezond mogelijk gaat eten. Gezonde voeding overprikkelt jouw zenuwcellen namelijk niet, berokkent geen schade aan jouw zenuwweefsel, creëert geen stress in je lijf als het goed is en stimuleert dus ook niet de productie van endorfines, de signaalstoffen welke een genotsbeleving doen veroorzaken. Dat betekent dat gezonde voeding het ene ten opzichte van het andere wel smakelijk kan zijn, maar dat je nooit een keer een dergelijke genotsbeleving kunt ervaren als wanneer je voeding consumeert welke wel jouw zenuwcellen overprikkelt, wel stress veroorzaakt in je lijf, wel schade berokkent in jouw lijf. Zoals chocola, chips, koekjes, al dat soort dingen. Je kent ze wel. Dit soort voeding weet je dat je niet moet consumeren wanneer je wil afvallen. Dus die schaf jij af. Wat gebeurt er bij heel veel mensen die willen afvallen? Ze kunnen niet meer genieten. Dus ze grijpen op den duur, grijpen ze gewoon maar een komkommetje mee, een standaard salade uit de supermarkt. Ze gooien de croutons eruit, omdat die niet gunstig zijn als je wil afvallen. Ze gooien de dressing eruit en ze gaan een smakeloze salade op basis van een blaadje ijsberg slaan met een tomaatje erdoor. Gaan ze standaard tussen de middag eten. Tussendoor happen ze een hap van hun komkommer of snoeptomaatjes. Ze gooien wat groente in de pan 's avonds met misschien een mager stukje vlees. Dat is het wel zo'n beetje. Ze besteden weinig tijd, moeite en aandacht aan het variëren, het smakelijk houden en maken in hun gezonde voeding. Met als gevolg dat zij met tegenzin eten. En het volgen van hun dieet, welke ze volgen omdat ze willen afvallen, heel zwaar, saai en lastig, als een strijd ervaren. Daardoor heerst er voortdurend spanning in hun lijf.
Zij zijn gespannen. Wanneer je met tegenzin eet, je ziet elke keer op tegen het eten, andere mensen om je heen eten allemaal lekkere dingen, maar jij mag dat niet, dan ben je gespannen. Wanneer je gespannen bent, dan zijn ook jouw spieren overspannen. Wanneer jouw spieren overspannen zijn, dan ontstaat er een versnelde productie van afvalstoffen en daardoor een opstapeling van afvalstoffen. Dit doet de zuurtegraad in het weefsel omheen jouw spieren verhogen. Wanneer jij wil afvallen en met tegenzin eet, omdat jij weinig moeite, aandacht en energie wil steken in het nog zo smakelijk mogelijk maken van je voeding, omdat je toch niet kan genieten, dan ontstaat er dus regelmatig overspanning op jouw spieren. Waar zitten onder andere spieren? In jouw maagwand en in jouw darmwand. Dat wil zeggen dat als die spieren regelmatig overspannen zijn, dat jouw maag- en darmwand een verhoogde zuurtegraad verkrijgen. De productie van nieuwe stoffen, zoals hormonen, is niet mogelijk bij een verhoogde zuurtegraad. Weet je waar de productie van hormonen plaatsvindt, welke verzadigende eigenschappen hebben? In jouw maag- en darmwand. Alleen die productie kan niet plaatsvinden wanneer jij overspannen maag- en darmwandspieren hebt. En wanneer jij dus voortdurend met tegenzin zit te eten, omdat je weer een hap neemt van die standaard komkommer, weer een hap neemt van die standaard salade en de rest om je heen lekkere koekjes en chocola zit te snoepen en jij dat allemaal niet mag. Je zit met tegenzin te eten en het is zo'n strijd en je hebt nog honger ook, elke dag. Dat komt omdat jij weinig tijd, moeite en aandacht steekt in het nog zo smakelijk mogelijk maken van jouw voeding. Ook al kun je, nee, dat kun je niet, een dergelijke genotsbeleving ervaren als, zoals je eerder ervoer wanneer je chocola zit te snoepen en lekker chips zit te eten. Nee, dat kun je niet bereiken, maar je kunt wel echt wel smakelijker eten dan een hap van een komkommer te nemen en een blaadje ijsbergsla te eten. Jij hoeft dus niet met tegenzin te eten. Jij kan dat echt wel leuker samenstellen. Je denkt dat het geen voordelen heeft, want ja, die hap van die komkommer en die salade die je eet tussen de middag, ja, dat bevat weinig calorieën, dus dan val je toch af? Nou, de komende dagen zul je ook nog leren dat het smakelijk eten ook nog invloed heeft op de verbranding van vet in je lijf. Maar vandaag leer jij dus dat smakelijk eten, het tijd, moeite en aandacht besteden aan het toch nog zo smakelijk mogelijk samenstellen van je gezonde voeding, ook al kun je daar niet een hele heftige genotsbeleving door ervaren, dat dit toch wel de moeite waard is, omdat je dan de productie van maag- en darmhormonen met verzadigende eigenschappen mogelijk maakt. Wanneer jij te gespannen bent en met tegenzin eet, kunnen deze maag- en darmhormonen met verzadigende eigenschappen, anorexigenen genaamd, kunnen niet goed geproduceerd worden door een te hoge zuurtegraad in jouw maag- en darmwand, door overspannen maag- en darmwandspieren. Wanneer jij al smakeloos eet en vervolgens ook nog eens continu honger hebt, dan hou jij het weinig en caloriearm eten toch niet vol. Dus dan heeft het volgen van een caloriebeperkt dieet, het saaie dieet om af te vallen, toch ook helemaal geen nut. Jij wil verzadiging ervaren, want dan kun je het volhouden. Dus besteed een beetje aandacht, tijd en moeite aan het zo smakelijk mogelijk en gevarieerd samenstellen van je voeding, zodat je niet met tegenzin hoeft te eten. Niet te veel spanning op je maag en darmwandspieren staat, de zuurtegraad in jouw maag en darmwand prima is om verzadigende hormonen te kunnen produceren. Want enkel dan kun jij het eetpatroon wat jij aanhoudt om af te vallen, volhouden. En alleen als je dat volhoudt, kun je ook daadwerkelijk afvallen. Morgen gaan we verder over smakelijk eten en de voordelen welke daaruit voortkomen. Morgen de voordelen met betrekking tot het energieverbruik in je lijf. Kijk je dan weer?